Alle reportages worden met een crew van 4 gemaakt en dan is bagageruimte uiteraard heel belangrijk. En met bagageruimte bedoel ik niet alleen diep en breed, maar zeker ook hoog is heel belangrijk. En dat wordt hier allemaal geboden. Nou kan je je voorstellen dat die ruimte zich toch al snel opvult. En als dat nou nog net niet genoeg mocht zijn, dan breid je de ruimte simpelweg uit door het dak te benutten. Die dragers die zijn er eenvoudig en snel op te zetten, net zoals de dakkoffer. En die is er in verschillende breedtes. En wij hebben gekozen voor een wat smallere uitvoering. Die zet je helemaal rechts neer. Het handige daarvan is dat je de linkerkant bijvoorbeeld voor je kajak of kano kan benutten. Wat er zeker ook bij hoort als je met je gezin op actieve vakantie gaat, is natuurlijk de mountainbike. Daar heb je voor nodig een goede en goed gemonteerde trekhaak en dit. En die fietsendrager is 1, 2, 3 gemonteerd. Je zet hem erop, zet hem vast en sluit de verlichting aan. Uitklappen en dan kunnen de fietsen mee. Helemaal klaar voor een bijzonder sportieve zomervakantie.